Een nijtrepke voor een oude tunnel. Als liet jonkje fascineerde Jan-Pieter Verhoog al dat Geuzengat. Hij wint het nijste Midzieuwske tunnel en weet er alles van. Het Geuzengat is een voormalige vluchtweg, vluchtroute in het bolwerk van Franeker. Als de poorten gesloten waren en men toch de stad wilde verlaten of naar binnen wilde gaan, kon men via het Geuzengat, een smalle gang, kon men toch in de stad of uit de stad komen. Jarenlang had de gong dicht west, maar die bleef verneemd onder de Frensiters. Veel Franekers zijn zich bewust van het bestaan van het Geuzengat door overlevering, door verhalen, door sommige mensen die ook wel foto's hebben gezien. En er zijn ook zelfs hele oudere Franekers die het nog uit hun jeugd kennen toen het nog niet afgesloten was. Verhoog nam het op hem om de tunnel te restaureren. €20.000 verder en het Geuzengat jocht er bij picobello uit. Een onweest voor de stad. Franeker is natuurlijk bekend vanwege zijn historie, zijn rijke historie, vanwege zijn planetarium. Mensen die Franeker bezoeken komen ook vaak om al dat fraais te bekijken. En dit is weer een extra lot aan de boom, waardoor het weer nog interessanter wordt om dat stadje, een van die mooie Elfsteden, om dat stadje even te gaan bezoeken. Maar het verhaal is nog net voorbij. Er is een orengongfoen in het Geuzengat. We willen heel graag weten wat erachter zit en wij hopen dat we daar ook binnen niet al te lange tijd achter komen. En wie weet komen we een redelijk gave gang tegen en kan het Geuzengat niet alleen het Geuzengat worden, maar nog een extra vertakking krijgen.